Welkom bij Smakelijk Zuid-Afrika. Vandaag gaan we met Lieke van Little Wonder Book samosas maken. Maar voordat we daar beginnen, wil jij 2 vliegtuigkaartjes winnen naar Zuid-Afrika? Nou, dat kan. Ga naar de website, bekijk de hele video, upload een foto van je eigen gerecht en wie weet zit jij binnenkort in Zuid-Afrika onder een palmboom. En vandaag hebben we Lieke van Little Wonder Book. Welkom bij ons. Hallo. Hallo. En ik hoor je was naar Zuid-Afrika geweest en Klopt. jij bent daar verliefd geworden op een samosa. Ja, klopt. Ja. Nou, toevallig gaan we vandaag voor jou samosa maken. Maar vertel eens eerst een beetje over waarom vond je Zuid-Afrika zo mooi en ook vooral de samosa. Het is natuurlijk moeilijk uit te leggen, los van de mooie natuur en het lekkere eten. Maar het is echt een gevoel. Ik vind dat Zuid-Afrika ook met niks te vergelijken is. En daar heb ik inderdaad op een hele mooie locatie voor het allereerst de samosa's gegeten. Oh. Ja, het was in ieder geval echt een super bijzondere ervaring. Oké, dus jij bent het baie mooi gevonden. Bye mooi? Ja? Bye mooi? Is veel? Ja? Veel mooi? Veel mooi. Baie mooi. Veel mooi. Ik ga je vandaag leren om zelf de samosa te maken. Het is best wel heel makkelijk. Oké. Wij gaan beginnen. Een half kilo gehakt doen we daarin. Ja. En ik heb voor jou hier allemaal verschillende soorten bijgerechtjes. Oké. Dit is? Dit is chili. Ja. Helemaal in? Helemaal Bakje in daarin. geheel? Het is Oeh. 1 theelepeltje per half kilo. Dit is de knoflook, denk ik? Knoflook, cardamom. Dus we hebben nu ingedaan is dus de zout, de chili, komijn, kurkuma en gember, verse lekker. gember. En de hele geheim van de samosa vulling is te koken zo droog mogelijk. In Zuid-Afrika heb je dus de India samosa en je hebt ook de Kaap Maleise samosa. Dus wat ik voor je vandaag maak, is de oorspronkelijke Kaap Maleise samosa. En als het zover is wat we nu doen, dan hebben wij 1 ei. Ja. En het hele geheim daarvan is, die ei moet niet weg of zacht koken. Hij moet Oké. gewoon lekker krokant nog blijven, want die geeft een beetje dat pittigheid. Ja, bekende geur? Oh, ja. Heerlijk. Nou, inmiddels, terwijl wij dus de gehakt afkoelt, gaan wij die olie verwarmen. Dus terwijl de olie warm wordt, gaan wij zo die samosas vouwen. De moeilijke gedeelte. Oké. Nou, wij gebruiken filodeeg. Normaal gebruik je samosa-deeg, maar dat is veel moeilijker om te maken. Maar wij gaan gewoon filodeeg kan je gewoon krijgen bij de supermarkt. En zo gaan we beginnen met de gehakt. Als die afgekoeld is, 1 eetlepel neem ik gewoon. Het hele geheim van de samosa is, jij moet de hoeken dicht houden. Bij mij komt En het voor meestal kijkers thuis uit. moeten ze ook goed opletten hoe dat gaat, want dit is gewoon een heel cruciale moment. Dan pak ik het tweede blad. Ja. Maak ik de hele ding vol met ei. En de eerste lading is gewoon jouw vorm krijgen. En je tweede is gewoon zo strak mogelijk vouwen. Ah. En zo moet je eruit zien te komen. 3 hoekjes, helemaal dicht. Weet je hoe we dat noemen in Zuid-Afrika? Nee. Een 3-hoekie currycookie. 3-hoekie currycookie. Ja. Nou, weer wat geleerd. Ja, precies. Wil jij de volgende proberen? Ik ga mijn best doen, Oké. ja. Mag jij hem daarin doen? Oké, hoe? Gewoon daarin. Gewoon al met de hand. En intussen gaan wij dus, wat ik altijd een beetje daarbij doe, ijsbergsalade vind ik altijd lekker zacht krokant bij zo'n samosa. En wat ik persoonlijk altijd zo lekker vind bij zo'n samosa, omdat het zo pittig is ik doe yoghurt, Ja. ongeveer een kopje yoghurt, een handjevol mint, heel Ja. fijn hakken die mint. En dan die over jouw ijsbergsalade heen. Afhankelijk van hoe je ze bakt, of met een frituur of met een pan, is goudbruin het beste. Meestal duurt het ongeveer 2-3 minuten. Nou, lijkt mij samosas is klaar. Die halen we dan gewoon uit het frituur. Nou, Lieke, samosas uit de Kaap Maleise keuken uit Zuid-Afrika. Lekker. Eet lekker. Dankjewel. Leuk om het zo met je te maken. Wil jij ook deze lekkere samosas maken en kans maken op 2 vliegtickets naar Zuid-Afrika? Kijk dan naar het recept hieronder, maak jouw eigen creatie, upload je foto naar de website en misschien zit jij dan over een paar weken in Afrika. Heel veel succes! Gaan wij alvast een beetje genieten van deze. Lekker.